Welcome. This is the energy vibration lezen voor de tweeling sun, moon en rising sun. Ik wil best zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. For you tweeling, this is the last week van januari. The week begin from 27 tot en met 2. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment van energy. Dames en heren, deze week heb je issue met vrienden. Vrienden, dat is weeskal. En ik zie dat een issue, dat u en een vriend hebben een issue, een legal issue, om geld terug te betalen. En ik zie dat de oplossing en vrijheid, en het gaat best wel goed komen. Sommigen van jullie hebben issue met de stiermensen in deze week, of issue met je financial situatie. Maar daar is heel veel geld, onverwacht geld komt binnen, of een grote uitbetalen komt binnen voor jou. Nou, we gaan even kijken. Sommigen van jullie komen achter dat je bent opgelicht, oké? En je bent emotional drained. Sommigen van jullie komen achter dat je bent heel zwaar opgelicht en je bent emotional drained. Whatever the issue en de situatie is dat je krijgt het geld best wel terug. Dus echt, je komt achter dat je bent gewoon emotional drained, dat je hebt achtergekomen dat je wordt opgelicht. Nou, bij wie is het niet bekend, dus het wordt dat heel veel mensen van jullie komen daarachter, maar je krijgt het geld best wel terug. Misschien niet in deze week. Voor sommigen van jullie in deze week, voor sommigen van jullie misschien eerder. Maar ze hebben achtergekomen dat je was echt opgelicht door iemand in een organisatie, institutie. En het heeft mee te maken met de oude vrouw. Dat is een stiermaak of steenbok. Een oude vrouw, dat is een stiermaak, een steenbok en een scorpion. Kreef of een scorpion, heb je opgelicht heel veel geld, maar je krijgt het terug. Dus het is nou bekend, oké? Dan, als we gaan even verder, ik zie dat hulp komt binnen voor jullie. Als jullie was op zoek naar investors en dat soort dingen, ik zie dat het gaat best wel gebeurt. Dus whatever help dat je bent op zoek, het gaat je best wel lukken als je bent op zoek naar investors, financial help. Ja, ja. Als je hebt een zaak, is een goed zaak. Ik zie dat je zaak begint nou om te rollen. Ik zie heel veel offers en heel veel geld komt binnen. Omdat je krijgt helpen als je bent op zoek naar help. Financial steun, dat ga je best wel krijgen. Ik zie de offer of geld komt binnen voor jou. En ik zie ook dat je wordt succesvol over een deceptive situatie. Dat het is gespeeld met je financial stability. Oké? En dat is best wel goed. Dan als we bekijken de energie met vriendschap. Ik zie sommige van jullie hebben issues met vrienden. Ik zie dat je draai je rug hier om vanwege doordat een vriend of een vriendin moet je terugbetalen. En sommige van jullie gaat op de legal weg. En dan is het, dat hoeft niet, omdat het komt best wel goed. Whatever de issue en de situatie is, dat hoeft niet, omdat het komt best wel goed. Dus ik zie dat je begint, je denkt in deze week om te beginnen om maatregelen te nemen. Dat je je geld terugkrijgt en dan all of a sudden krijg je gewoon een heleboel geld. En dan je laat het met rust, oké? Dan laat je het met rust. Dus ik zie dat dit wordt opgelost. Dus als je verwacht dat de vriend misschien opeens gaat de persoon de geld even over aan je maken. Dus dat is goed. Dan weet je, en dat is het als vrienden. En daarom is het goed. Mensen zeggen, leen geen geld uit aan vrienden. Want als je moet dat maatregel even gaan nemen. Hoe ik het zie, ik zeg, weet je wat? Dus dat gaat even gebeuren. Dan zien wij dat sommige van jullie je besluiten niet verder te gaan met de kreef. Oké? Whatever the issue en de situatie is, je besluiten niet verder te gaan met de kreef. Je realiseert dat de kreef heb je zoveel geld opgelegd. Maar ik zie dat help komt binnen om de geld terug te krijgen.
Oké, en je besloot er niet verder te gaan met deze kreefmensen. Of deze mensen vanwege doordat deze mensen heb je heel veel geld opgelicht. Ze samen met zijn familie hebben je heel veel geld opgelicht. En je gaat achteraf stappen. Zodat je hoeft geen balance te nemen. Je besluit, dit is niet de richting. En this is niet a person and the issue and the situatie. Je krijgt je geld terug en dat is zeer belangrijk. Oké? En ik zie dat een stiermaker of Stenbok gaat jullie even helpen om de geld terug te krijgen. Ik denk dat hun hebben de wegen geopend om mensen te laten weten wat was aan de hand. Deze persoon kan komen in als een aarde-engel. Dat komt om te zien, hey, die persoon wordt opgelegd heel veel geld. Of de persoon kan in een financial institutie of whoever dat is gespeeld. Oké? Sommige van jullie... je wensen en je droom was niet in vervulling vanwege doordat sommige van jullie een ram of zoiets is iemand heeft geblokkeerd je wensen en droom in vervulling te komen. En dat was gecreëerd door negative forces. En dat heeft mee te maken met een ram. Omdat dat was heel veel opportunities, heel veel kansen voor jullie. Maar ram heeft gecreëerd een deceptive situatie. En vanaf daar. Maar nu, zoiets is in deze week, misschien doe je een lezing bij iemand en een mens gaat aan jou vertellen dat je wenste en droom was geblokkeerd door een ram. Oké? Dus dat kom je achter om te weten. Maar ik zie, sommige van jullie krijgen een nieuw offer. Dus als je was op zoek naar een nieuw offer, misschien een nieuwe promotie of een nieuwe baan, komt best wel op je pad. Oké? Dan als we gaan even verder en we gaan even kijken. Sommige van jullie hebben uitgevonden over leugens en deceptiveness, whether it's op de werkvloer of in je privéleven. En wat gebeurt is dat je staat stevig in je schoenen. En ik zie dat jullie besloten om vooruit te gaan. Je bent op zoek naar een nieuwe baan. Je wil vooruit gaan. Je wil gewoon voor jezelf wat kan creëren. En dit is best wel goed. Ik zie dat je staat stevig in je schoenen. En dat is best wel goed voor jullie mensen vanwege door deceptiveness. Sommige van jullie dat was aan het zorgen en maak zorgen over issue. Je laat het gewoon met rust. Je hebt het gewoon met rust gelaten en je gaat daarvoor uit. Oké? Dan hebben wij de energie van sommige van jullie dames staan stevig in je schoenen. Je krijgt best wel heel veel geld. Je staat stevig in je schoenen op je werkvloer. Whatever the issue en de situatie is. Ik zie dat je staat heel stevig in je schoenen op de werkvloer. En wat gebeurt hier is dat je gaat even realiseren dat je komt hier uit in een goede manier. Vanwege doordat sommige van jullie wil gewoon vooruit gaan in het leven. Je staat stevig en je gaat dat best wel doen. Oké? Sommige van jullie beschermd of een stiermaker of steenbok zit je te beschermd. Sommige van jullie beschermt jezelf van je ex-partner of dat soort ding. Of je beschermt je geld van je partner. Je man of je vrouw. Je zit je geld te beschermen van je man of je vrouw. However dat komt of en however dat speelt voor jou. Ik zie whatever the spelen en de deceptiveness dat is gespeeld. Ik zie dat je komt er best wel uit en je komt hier of een deceptive situatie. Sommige van jullie gaat scheiden en je zit je geld te beschermd. Oké? En dat is best wel goed. Dus whatever the issue is en de situatie, de energie van de camel boy, neem gewoon een klein stapje. Geen grote stap in deze week, gewoon een kleine stapje en je komt hier best wel uit. Oké? Dames en heren, ik wens je een zeer fijne week. Ik spreek je volgende week. Niet vergeten om de monthly lezen te gaan kijken. Om te zien wat even komt uit voor jullie. Namaste.